Ja, dames en heren, welkom weer bij een nieuwe uitzending van Venray in Bedrijf. En ook vandaag zitten we hier weer in zaal 7. En vandaag ontvang ik 3 ondernemers die komen vertellen over hun onderneming. En we beginnen met Jacques Vermeulen. Ja, Jacques is van de GHV Garage. De GHV Garage bekend als de Fiat garage voor de regio Venray en Horst. En sinds december is Suzuki het tweede merk waarvoor GHV het dealerschap heeft. Ja, en Jacques die komt daarover vertellen. Welkom Jacques. Dag, hallo Rob. Ja, hij krijgt ook nog een applaus ook. Ja, inderdaad. Ja, want Jacques, de GHV Garage aan de Stationsweg in Oostrum, al jaren een begrip in de regio. Al jaren Fiat, Ja. ook al jaren een begrip. En nu ineens Suzuki. Ja, inderdaad. Dat vraagt om We zijn vanaf ophouden. 71 zijn we in Oostrum gevestigd, hè, dat weet je. En 81 hebben we Fiat als merk gekregen. Dat hebben we nog steeds en dat gaat perfect. Echter hebben we de kans gekregen om half december het Suzuki-dealerschap erbij te krijgen. Ja. Familie van Haar is daarmee gestopt. En Suzuki-importeur die zochten een laagdrempelig bedrijf, dat zijn wij, Ja. om met het Suzuki-dealerschap verder te gaan. Dat hebben we met open armen aangegrepen en we zijn ontzettend trots om dit prachtige merk te mogen voeren. Ja. Ja, Dus dat was eigenlijk, dat werd je ineens min of meer in de schoot nou, geworpen. ineens, daar moesten we natuurlijk wel even wat voor doen, en, Ja. wat onderhandelingen, Ja. maar dat ging op een zeer prettige manier. Ja. En, het is gewoon Maar je zegt halverwege december. ja, 15 december zijn we eigenlijk officieel van start gegaan. Ja. Dus dat is heel kort. Het was pril. heel erg snel, ja. Ja. Dus, maar het gaat heel erg goed met het merk Suzuki. En het is gewoon een super aanvulling op ons bedrijf. Ja, Dus wat- langs het merk Fiat. Hoe zit dat dan, een aanvulling? Ja, Waarin vult het aan dan? we hebben dus compleet andere modellenlijn erbij. Dus we kunnen de consument, onze klanten, gewoon meer bieden. Ja. Meerdere auto's met een hoge instap, hybride auto's erbij. Dus ja, een complete uitbreiding van het geheel. Ja, Ja. inderdaad. Ja. Want ik hoorde je ook zeggen, ze zocht een laagdrempelig bedrijf. Ja, Waar kijk, zit dat laagdrempelige in dan bij GHV? wij kennen onze klanten nog. Ja. En onze klanten, als die in de showroom zitten, dan weten wij wie daar zitten. En vaak bij de grote holdings is dat niet altijd zo. Ja. En bij ons wel. En Ja. dat is waar Suzuki naar Ja, op dat zoek vinden was. ze heel prettig. Ja, en toch nog even verder over die aanvulling. Wat is er dan zo anders aan Fiat als aan Suzuki? Want ja, gaat dat samen, zo'n trotse Italiaan met een Japanner? Ja, kijk, Ja. dat gaat heel goed samen. Het zijn totaal 2 verschillende merken. De Fiat 500 die is en blijft natuurlijk een topper. Ja. Maar daarlangs hebben we bijvoorbeeld voor de Suzuki Swift. Ja. Ja, dat is een heel sportieve en leuke auto. Dus er zijn totaal verschillende producten. En we hebben daar alle twee, ja... het is Dus gewoon- voor allebei is er vraag naar vanuit jullie klanten? ja, precies. Maar dus verschillende consumenten. Ja. En dat moeten we hebben dus om ons bedrijf groter te maken. Zie je nou ook dat er andere consumenten dan binnenkomen wandelen? Nee, over het algemeen niet. Ik bedoel... Het blijven diezelfde vertrouwde gezichten, maar die blijven- denken nou, oh, nou is een Suzuki in plaats van een Fiat. Nou, nee, we krijgen dus ook echt nieuwe klanten Ja. binnen die al reeds al een aantal jaren Suzuki rijden. Ja, We hebben ook een behoorlijk rayon, dat loopt van Horst tot en met Kuik. ja. Dus onze klantenkring wordt alleen maar uitgebreid en dat is natuurlijk prettig. Nou, wat bedoel je dan met een rayon? Een rayon waar we onze auto's in mogen verkopen. Aha, Ja. daar zijn strenge regels en afspraken voor. ja. Want hoe zit dat dan? Mensen die een Suzuki rijden, maar die bij een andere garage hebben gekocht, Ja, die zijn wel gewoon welkom Die bij zijn jullie? uiteraard welkom bij ons. En met name de oudere klanten van autobedrijf Van Haren destijds, Ja. ja, die zijn natuurlijk welkom Ja. bij ons. En Ja. zie je ook dat die nou de weg ook al weten te vinden naar de ja. stationsweg daar in Oostrum? Dat merken we heel erg, ja. Ja. Dat die klanten toch gewoon naar ons nu komen. En dat is heel erg fijn. Ja. Ja. Je zei net, er zijn best wel wat verschillen tussen die twee merken. Wat is het grootste verschil Nou, tussen we een hebben Fiat dus en een Suzuki? in het Suzuki gebeuren hebben we dus wat meerdere auto's met een hoge instap. Ja, Maar Suzuki heeft in alle modellen, zijn ze bijvoorbeeld ook te verkrijgen als automaat. ja,
En met name voor de iets oudere mensen is dat wel prettig. Ja. Dus je kunt in elk model wat Suzuki heeft, hebben ze een automaat. Dat hadden we bij Fiat niet. Ja. En ja, dat is dus een aanvulling. Ja, dus dat is eigenlijk ook een aanwinst. Dus Een aanwinst, ja, daar ben je inderdaad. blij mee. Ja, ja. En wat betekent dat voor jullie als bedrijf, dat er een nieuw automerk binnenkomt? Wat betekent dat bijvoorbeeld voor de monteurs? Moeten die ineens met hele andere technieken leren werken? Ja, hoe we hebben daar natuurlijk wel, moeten we daarop inspelen. Onze monteurs die krijgen daar ook opleidingen voor, bij Suzuki Nederland uiteraard. Qua gereedschap moeten we investeren, dat hebben we al gedaan. Bijvoorbeeld een radarafstelling voor de systemen, de veiligheidssystemen, wat ja, in heel veel auto's zit. Ja. Dat is allemaal gereed. En voor onze monteurs en eigenlijk voor het hele clubje wat we hebben, is het gewoon een uitdaging om weer nieuwe dingen. En dat merk je dat iedereen dat wel erg prettig vindt. Dus het is eigenlijk wel heel welkom, zo'n vernieuwing. Ja, dus iedereen weer met nieuw elan de zaak in. Je ziet dat die jongens ook dat fijn vinden. Ze zien andere producten, er komen andere klanten, dus dat is heel prettig. Ja, super. Ja. En als je dan kijkt naar de toekomst, de nabije toekomst. Je ziet dat er een verandering gaande is in de autobranche. Steeds meer elektrische auto's. Ja. Hoe gaan jullie daarmee om? Bij Suzuki zijn ze daar al best ver mee. We krijgen nu de Smart Hybrid. Die hebben we nu al. Ja. We krijgen straks eind van het jaar de Full Hybrid. En in 2021, als ik goed zeg, hebben we de elektrische auto's. Ja. Dus ze zijn daar... ze lopen daar wel. En hoe lang duurt het voordat er geen benzinemotoren meer zijn? Ik denk dat dat nog wel even duurt. Denk je dat echt? Ja, ik denk voordat die infrastructuur klaar is in Nederland, maar niet alleen in Nederland, in Europa, als we vakantie willen, dat nog wel even duurt. Dus, maar dat is wel de toekomst uiteraard. Ja. Zijn er nog dingen, Jacques, die we vergeten zijn om nog te vertellen, waarvan je zegt, ja, dat moet ik toch nog echt eventjes kwijt aan de kijkers van Pelemaas TV? Ja, ik zou zeggen, kom een keer bij ons langs en bekijk onze uitgebreide gamma van alle tweede merken. Ja. Dus iedereen is welkom. Bij deze is dat gezegd en het wordt druk aan de stationsweg. Ik hoop het. Goed zo, dankjewel Jacques. Dankjewel. Goed zo.